Nou, goedemorgen allemaal. Net wakker geworden in Kloppenburg. Niet zo heel goed geslapen vannacht, maar dat komt door die rare Duitse kussens. Die platte, slappe dingen. Ik ga eerst nu even ontbijtje scoren bij de naastgelegen bakkerij. In het hotel vragen ze 17 euro voor een ontbijt. Nou ja, dat vind ik een beetje gek, want een heel groot ontbijt ben ik ook weer niet. Dus naast van de bakkerij, koffie halen, broodje en dan gaan we de motor weer klaarmaken om door te gaan. Vandaag gaan we naar Hamburg toe. Ik heb gisteravond al een hotelletje geboekt daar. Buiten het centrum in Rosengarten. Dat ligt nog onder Hamburg. En dan gaan we vandaag weer zijn. En dan gaan we overmorgen Hamburg zelf bekijken. Tenminste, miniatuur wonderland. Nou, ontbijtje op, motor gepakt, dus let's go.
Nou, ondertussen alweer 1,5 uur onderweg. We zitten nu in de buurt van Bremen. Ik ga niet door de stad heen, ik ga er buiten langs. Het is mooi weer vandaag, iets beter dan gisteren. Lekker warm. Alle vrolijks, dus mooi gaan we in de banaan. This time. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon in the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Nou, aardig onderweg. Nu is het wat ronde middag. Ik ben gestopt bij een aspergekwekerij of slot. Ze noemen het aspergeslot. Het is volop aspergeseizoen hier, dus misschien kunnen we asperges eten. Ik ga even kijken. Dat is op zich wel een leuk stekje wat ze hier hebben.
Helaas hebben ze alleen in de weekend serveren ze dan gerechten met asperges. Dus ik heb een hoestuk gebak naar binnen gewerkt. Daar zeg ik ook geen nee tegen. Een bakje koffie erbij. Helemaal klaar. Nou, net een broodje gegeten. Ik ben net weer 5 minuten onderweg en dan zie ik deze molen staan hier. Dus niet alleen in Holland kunnen ze molens bouwen, of in Nederland eigenlijk. Maar ook in Duitsland kun je mooie molens zien. Inmiddels aanbeland bij de Lüneburg-Rijden. Lijkt me een leuke route om hier langs te rijden. Alleen mijn navigatie die pakt wel de erge binnenwegen hier. Ik zal het even laten zien. Verboden voor auto's en motoren hier. Nee, ik ga toch niet gokken. Moet je 6 kilometer over dit pad rijden. Niet dat ik dat niet durf, maar... Stel, ik kom net de boswachter of iemand tegen. Wie weet hoe hoog de boete is. Nou, we gaan even een stukje omrijden.
Hallo allemaal. Nou, intussen aangekomen op eindbestemming. In Rozengarten, dat ligt net onder Hamburg. Leuke rit vandaag. Weer hoop binnendoor gereden, 250 kilometer. Morgen gaan we naar Hamburg zelf toe. Het idee is om naar Miniatuur Wonderland te gaan. Daar heb ik een ticket voor gekocht. Waarschijnlijk met OV erheen. Ik moet tussen 8 uur en half 9 naar binnen toe. Dus het wordt heel vroeg opstaan morgen. Nou, tot morgen dan.